Dark Sky Wadden neemt jou mee op een unieke tocht onder leiding van gids Marcel Renaud. Op Sneun, als Joertus, 26 oktober 2024 organiseerde Dark Sky Wadden een bijzonder evenement tijdens de landelijke Nacht van de Nacht onder begeleiding van de Dark Sky gids Marcel Renaud. De deelnemers krijgen de kans om het waardgebied op een unieke wijze in het Tjuster te ondervinden. Hier in de studio is Marcel Renaud ongescoot. Goedemiddag Marcel. Ja, goedemiddag. Ja, het is Nacht van de Nacht natuurlijk dit weekend, dus we gaan ook extra sleep. Maar Jim zal nachtelijke avonturen beleven met je groep. Ja, voordat de toeren weer omgeeft, gaan we inderdaad in de nacht op pad. Dus we zullen hopelijk een mooie nacht beleven weer. Ja, en je start vanaf Moddergat ook? Ja, een Dark Sky wandeling organiseer ik vanuit de garnalenfabriek in Moddergat. En daar sammelen we al jaar jouw eerste presentatie. En na de presentatie over donkerte en over luchtversmarring, dan gaan we een stuk daarin langs de kant van het wat. En dan zullen we de nacht beleven. En hoeveel mensen kunnen ons aan tocht deelnemen? Nou, ik ken eigenlijk wel een protte mensen, maar ik vind het fijnste om alle mensen in de gaten te houden. En ondanks die aan dat het een groep is tot 20 mensen. En dan kunnen we alle jaar mij vragen stellen. En onderwijs is er ook van alles te zien en te vertellen. Dus dat doe ik tot 20 mensen eigenlijk. En kunnen we al eens een keer eroverheen na de groep even wat groter wordt. Of andere mensen bij ons sluiten willen. Maar rondom de 20 mensen vind ik het nou. En wat komt dan onderwijs te zien? Er is inderdaad van alles te beleven. Hoe lang hebben wij? Nou, wat ik vaak beleef is mensen zeggen heel protten naar buienradar en hoe het waar is. En als het bewolkt is, dan heeft het geen zin om op pad te gaan. Nee, daarom is het ook Dark Sky Wadden. Het is geen sterrennacht. En het is nacht van de nacht. En dat betekent dat, ook al is het bewolkt, is er nog genoeg te zien. Want er is zo volle te zien in het donker. En we zeggen wel eens van, we willen altijd het lichtje op hebben. Maar nee, dat is in het donker is er zo verschrikkelijk volle te zien, dat je kan eigenlijk altijd op pad. Dus dat heb ik mij al mijn tochten hoorn. Die heb ik nog nooit aflassen, maar tenzij in ieder keer een verschrikkelijk waar opkomt, is zoals onwaar of zo. Want ik ga ook wel eens met de boot naar Engelsmanplaat. Dan doe ik ook wel zonsondergangtours en ook Dark Sky nachten gaan we naar de Plata. En dan ga ik met de waterskipper erheen en dan maakt we daar ook een wandeling. En of het nou bewolkt is of heldere nacht, er is zo verschrikkelijk volle te zien. Maar ja, ik mag net alles verklappen, maar dan mag je maar langskomen. Wat je in ieder geval in de presentatie zien kennen, wat ik zelf beleef je in de nacht. En wat je zelf dan mij maatje kennen als je mij gaat te wandelen. Ja, rond de nacht wie het best wel dicht en diezig. Vannacht wordt het best wel warm, sinds de voorspellingen. Ja, wat verwacht is? Wordt het jong bewolkt? Of, Nou, het zal wel wat bewolkt worden. Maar daar ben ik nog sterren en sterrenbeelden te zien. Maar ik ben die net te zien, dan is er echt een hele protte orending te zien. En als je langs het water rennen, en dat is net alleen nog zien, maar echt jaren. Maar voornamelijk echt beleef je. Als je daar staat, dan beleef je iets wat je eigenlijk nergens in deze wereld beleef je. Je staat op het water, in het donker. En ja, het is voor mij elke keer weer. Ik heb het al verschrikkelijk, ik doe het al een aantal jaren, maar elke keer weer is het een belevenis. Ja, en natuurlijk zullen we die foto's ook voorbij komen op de socials. En deze maanden weer er zelfs een hele protte te zien. Noorderlicht, kometen. Hoe zie je daarop, waarom? Ja, dat is een mooie vraag die stelt. Want die hier ik van de week en van de morgen hier ik die om mezelf stelde. En toen zie ik eigenlijk bij mezelf te zien van, God Marcel, wat heeft nou eigenlijk een protte beleefd? We gingen laatst het Noorderlicht. Ben ik het hele provincie erin. En bij elke plak werd ik wie ik ook het Noorderlicht fotografeer. Ik heb zelfs mijn huis mijn Noorderlicht op een foto zet. Toen kwam de komeet nog eens een keer langs. Die het één keer in 80.000 hier voorbij komt. Die heb ik mijn hand om op een foto zet. En toen letter nog bij Wierum. Ja, en zo beleef ik dit hele ier. Als ik alleen nog maar weer rondje op dit ier. Is het ongelooflijk wat ik mij meidje. En ik ben van het Zimmer op vakantie geweest naar Noorwegen. Ben ik met mijn beide jongens naar de camper op paard west. En daar heb ik Noorderlicht jongen. Maar dat wie net het wie een van de hichtepunten. Lik het zo zeggen. Want ik stie echt gewoon oerdij in een natuurpark. Ja, en als je daar veriert misschien en je beleef je. En dat is hetzelfde als ik het wat opren. En je stient daar.
Ja, dat is een belevenis van je welste, ja. Ja, en Joen, binnen dan ook nog wat plakken vrij van mensen die denken, ik wil graag meesten nog mij willen de Binjoen nog een peer plakken. Dan moet ze even op mijn website zien, darksky-wadden.nl. Dan kun je een linkje en daar kun je tickets bestellen. En dan, dan kun je mij rennen. En dan je net naar de buienradar. Gewoon de zin van ren maar mij. En let je maar eens ook komen van wat er vol te zien is. Ook al is het bewolkt. Dus als het zo mistig is als vannacht, ja, dan wordt het wat oors. Dan is het gevaarlijk. Dan kan het echt gevaarlijk wezen. En, maar goed, dat is, die verwachting heb ik voor jou net. En wat kost je die tickets? Of zit er ja, daar zit verschil niet. Wat voor toch niet toch? Naar de watplaat, als ik naar de Waddenskip, naar de watplaat, Engelsmanplaat ging, dan binnen het natuurlijk orenprijzen. Maar voor Joen is het voor Sontje 50, dan hebben we een 2 uur programma. Er zit weliswaar ekkers nog eens een koffie en thee zit erbij. En misschien ook nog eens wat lekkers. Maar in ieder geval, het is echt leuk om te beleven. En elke tocht is voor mij ook weer een belevenis. En ik hoop dat ik dat de meesten ook mij brengen kan. En als het gaat om luchtvervuiling, ja, daar wil ik ook mijn steentje om bijdragen. Dus had ik tijdens de presentatie en na de wandeling de meesten zezen van ik heb dus toch de tuinverlichting nou uitzet, omdat ik het wel mooi vind in het donker. Ja, dan is mijn missie al slaagd. Dank u wel voor die toelichting in deze weekend nieuwsshow, Marcel Renaud. En een heel soort willen, Joen. Ja, dank u wel.